Hallo allemaal en welkom weer terug op mijn YouTube-kanaal. Ik heb iets gedaan wat ik eigenlijk nog nooit heb gedaan en ik heb eens een keer aan een tikkie meegedaan. Nou, voor de mensen die niet weten wat een tikkie is, dan moet je op een naam reageren op een persoon en die geeft dan in dit geval aan wat hij graag wilt ontvangen. Nou, deze dame waar ik dit voor heb gemaakt had de kleuren kraft en roze. Nou, dat past natuurlijk perfect bij mij. Nou, kraft, dat zie ik ook als kleuren bruin. Dus ik heb een combinatie daarvan gedaan. En wat was ook nog weer dat je bij de tikkie, dus bij creatie, ook 5 goodies moest doen. Nou, ik ben gewoon eens heerlijk in mijn voorraad gaan kijken wat ik allemaal nog heb en wat ik leuk vind en ja, wat erbij past. En ik heb deze grote envelop gemaakt. Ik ga hem gewoon even met jullie laten zien en ik hoop jullie ook hiermee, als jullie met zoiets mee willen doen, dat ik jullie ook kan inspireren. Nou, ik hoop dat het goed te zien is. Hier zie je dat. Ik heb hem gedaan met een sluiting met een koord, dat je hem kan openmaken. Heb ik ook weer aan een paar bedeltjes. Ik hoop dat het te zien is. En de dame in kwestie, die zou eventueel, zou ze het ook nog, even kijken of ik nog in beeld ben, zou ze de beeldjes ook nog kunnen gebruiken. Nou. Ik heb gewoon 2 rondjes uitgestanst. En er is ook een beeldje, vond ik wel leuk met thank you erop. Nou, met een mooie roze bloem. Ik wou ook niet te veel opsmukken op de creatie doen, want het papier is gewoon al prachtig van zichzelf. En ik heb deze gebruikt van Lemoncraft Yesterday. En die had ik nog in mijn voorraad. Ik zal er even gauw doorheen bladeren. Waar ook heel veel roze in voorkomt. Mintkleur. Beetje de houtnerfkleur. Motief. Echt heel erg mooi. Nou, dan gaat hij open. Je ziet dat. Heb ik hier een grote pocket erin gedaan. Nou, ik hoop dat het een beetje. Dit is 1 goodie. En daar heb ik wat dingetjes in zitten. Een paar labeltjes. En zoals jullie hier zien, ook wat plaatjes. Ik ga ze er niet allemaal uithalen, want ik vind het gewoon zonde. Oh. En deze plaatjes die zijn van Sita. Die had ik allemaal in mijn voorraad. Kijk daar straks een eventjes naar. Een mooi zakje met ook allemaal beeldjes die je op een creatie kan doen. Ik hoop dat het niet te veel schittert door het licht. Een klein envelopje wat ik gemaakt heb. En daar heb ik een paar bloemetjes in gedaan. Deze heb ik gestanst uit een ander soort lijn. Ik vond hem gewoon dan heel erg mooi bij passen. Heb ik deze bloemetjes erbij. Die hebben ook een beetje glimmen. De kleur een beetje roze. Roze, zalm. Gewoon een hele mooie combinatie ervan. We zijn er nog niet. Ook weer een zakje. Met twee verschillende kleuren lint. En nog een zakje met een soort veter die ze ook weer op haar creaties kan gebruiken. Omdat hij best wel bulky is, een beetje bol staat, heb ik hier een extra hinge erop gemaakt. Zodat hij ook, anders dan ging het niet mooi dicht. En dan zo sluit hij weer beter aan. Achterkant heb ik ook zo gewoon zo gelaten.
vond het heel erg leuk om, dit te gaan maken. En wat ik al zei, dit is mijn eerste keer dat ik het gemaakt heb. En ik vond het ook vreselijk spannend, want ik vind het natuurlijk vooral spannend wat de ontvanger ervan gaat vinden. En dat vind ik eigenlijk nog het spannendste van allemaal. Ik hoop dus dan nog dat jullie hebben kunnen inspireren. Ik zou zeggen, dankjewel weer voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei doei!